En dan kom ik wel weer terug op dat basisgevoel wat ik heb, dat als je bent wie je wilt worden, dan is er genoeg ruimte. Dus als er ik geloof wel in de oneindigheid van de ruimte die er is. Dus als ik ruimte inneem, dat gaat niet per se ten koste van jouw ruimte. En dat is wel denk ik wat we heel vaak denken. Dat zeg ik wel vaak. Je mag zijn wie je wilt worden. Meer dan je mag zijn wie je bent. Omdat ik denk dat je... als je mag zijn wie je bent, dan is het vaak ook van, nou weet je, doe maar. Maakt niet uit, het is allemaal oké. En ik denk, als je mag zijn wie je wilt worden, dat ook weer zoveel ruimte geeft voor ontwikkeling en ruimte en schoonheid. En vanuit wat er diep van binnen zit, wat je vaak ook nog niet zo heel erg kunt benoemen. En ik geloof wel dat daar een heel groot geluksgevoel bij hoort, ja. Yeah.